Stroomdipkes in het elektriciteitsnetwerk worden veroorzaakt door ISIL onheegspanningsleidings. De harde wind zorgt ervoor dat de lijnen bewegen en dat zorgt voor kwartsluiting. Bij het MCL willen ze geen risico's nemen. Het probleem is de medische apparatuur en de spanning op het elektriciteitsnet. Daar ben ik op dit stuit net wist van. En dat zou een risico voor de patiënten opsmieten kunnen. En ja, wat was als doelwaging maatje van wat is het grootste risico bij een spoedgeval? Net opereren of wel opereren, maar het risico dat misschien een apparaat het net mee doet. Maar dat met de medisch specialist met die doelwaging met die maatje. Het MCL heeft wel een neetaggregaat, maar de dipkes binnen zakwat dat die net onslacht. Kies een voorbeeld Jan, van wat medische apparatuur en hoe dat zit met de stroom. Dat er dipkes in zitten, valt het apparatuur dan uit of zo? Nou, alle apparatuur, die geldt eigenlijk voor medische apparatuur, die is maken voor 230 volt. En zoals het nou is, maar die dipkes in de spanning gaat dat uit en terug. Een paar seconden, nog kwartier gaat het terug naar, naar 150 volt. En dan kan het gebeuren dat zo'n apparaat uitvalt. En dan kun je hem op een ei opstarten, dus het gaat net stikken of zo. Maar dat kost het wel tijd. Bij een operatie kun je zelfs een risico opsmieten. Dat willen we zelfs leven net. Het gaat om de veiligheid van uw patiënt. Nevens Mosterd had ze dit nog niet eerder mooi maken. Andere ziekenhuizen in Friesland had geen last van de stroomdipkes. Netbeheerder Tennet krijgt een soort klachten binnen door de problemen met de stroomverzendings.